De rechtbank doet binnen 14 dagen uitspraak in het kwartpleit over de onbesteging van de nijbouw van Tialf. De behandeling van de zaak is van de man begonnen en is krijgdien. Van de man kwamen de bouwbedrijven Dijkstra Draaisma en Jorritsma aan het wut. Zij vinden dat er flaters maken binnen bij de gunning van het werk om Ballast Nedam. Maar Tialf en Ballast Nedam hadden die kritiek van tafel vagen. Uw verslagjouwer Andries Bakker volgt de rechtszaak de hele dag. Andries, wat wie de sfeer van de dag? Nou, de sfeer wie toch wel grimmig. Zeker als het gaat om de advocaat van Dijkstra, Draaisma en Jorritsma. Want hij zei wel, er moet een herwaardering komen, een herbeoordeling van uw plan. Want de onderbouwing, de motivering van Tialf is net goed geweest. Maar daar waar ik vooral mijn modder smieten richting de winnaar Ballast Nedam. En dan vooral projecten van Ballast Nedam in het Midden-Oosten en in Suriname. Dat ze maar stekpenningsprojecten kocht hebben zo'n. Daar zullen ze niet van veroordeeld worden, maar dat hebben ze ook kocht. Maar de advocaat van Dijkstra, Draaisma, maar die wil dus dat er wel gevolgen van komen van Ballast Nedam dat ze deze procedure net winnen. Ballast zou in de periode 1996 tot 2003 steekpenningen hebben betaald ten bedrage van vermoedelijk honderden miljoenen euro's aan Saoedische ambtenaren of prinsen. En nu is gebleken ook aan Desi Bouterse en oud-president van Suriname meneer Wijdenbos. Steekpenningen die zijn betaald om bouwopdrachten in het Midden-Oosten en Suriname binnen te halen. In december 2012 heeft Ballast een boete betaald van 5 miljoen euro en bovendien is afgezien van een vordering van de fiscus van 12,5 miljoen euro. Door deze boete te betalen heeft Ballast schuld erkend ten aanzien van de verwijten die haar door het OM zijn gemaakt. Fraude, omkoping, valsheid in geschriften, die moeten worden aangeduid als een ernstige beroepsfout in de zin van de facultatieve uitsluitingsgrond 3.3 van de eigen verklaring. Ja, want zag hier dus het moddersmieten toch wel op het persoonsspielen, op het bedrijfsspielen van Ballast Nedam. Toch de advocaat van Dijkstra Draaisma en Jorritsma. Daarmee winnen we er nog net. Want ik de rol van de commissaris van Tialf, Anne Hettinga, de directeur van Arriva, wat onder de loep nam. Die was commissaris van Tialf benoemd, wilste nog net een winnaar bekend weer. En Anne Hettinga had onder de periode van 2000 werken als directeur bij Ballast Nedam. Dat het belangenverstrengeling ten gevolge, zei de advocaat Bulthuis van Dijkstra Draaisma en Jorritsma. Deze man is al 14 jaar weg en er is geen enkele aanwijzing dat hij is aangetrokken of betrokken is geweest bij het binnenhalen van Ballast Nedam hier. Pure insinuaties. En dat er dan is gegoogeld en is gezegd, nou wij zien op Google, wat natuurlijk toch iets anders is dan een daadwerkelijke feitenonderbouwing, dat er in de loop der tijd Ballast Nedam en Arriva wel eens wat hebben gedaan of samen hebben nagedacht over een project. Dat maakt dat er langdurige warme banden zijn die onmiddellijke aanwijzing zijn dat er van belangenverstrengeling sprake is. Dat is onjuist. Ja, dat zou dus de advocaat van Ballast Nedam, die hem herhoort van deze ontijging van zijn collega van Dijkstra Draaisma en Jorritsma. Het ging net alleen nog om moddersmieten, gelukkig net maar waar ik over de inhoud praat. Alle partijen, de drie partijen die deze rechtszaak, dit kwartpleit onspant hebben, die zeggen van de motivering van uw plan. Wij weten eigenlijk net waarom het wij ouwees binnen. Waarom is Ballast Nedam eigenlijk de winnaar? Er jet officieel een verklaring van te komen van Tialf, maar dat wie maar een heel A4'tje. Dus dan kan je net zeggen waarom dat je verlenen hebt. Dat maakt oors. Nou, de advocaat van Tialf die had er wel wat over zijn. Hij zei onder woorden Ballast Nedam het won. Want een van onze wichtige zaken wie dat de energiebesparing zo'n 50% wezen moet. En de enige partij die daaraan voldoet, dat is wel degelijk Ballast Nedam. De rest die komt er net aan ta. Maar zag hier de advocaat ik nog wat orenredenen. Dijkstra heeft bij de beoordelingscommissie een ruime voldoende gekregen. Maar hoofdkritiekpunten die hebben geleid tot de lagere score zijn het gebruik van diverse entrees, de logistieke knelpunten met de verschillende stromen van gebruikers die te veel door elkaar heen blijven lopen, toch het probleem door meerdere entrees en doordat de publiekzone en entreezone direct met elkaar verbonden zijn. Ja, deze rechtszaak had dus de hele dag door. Andries, wanneer komt nou de uitspraak van de rechter? Dat is correct bekend worden. De rechter die krijgt zo als Tangenberg, Gerard Tangenberg, van Waasje, Njontje maart kom ik met een uitspraak. En dat zal hem wel wat aan middags wezen. En dat is nou deze rechtszaak, dit kwartpleit van 8 uren. Dat valt nog daar, want we hier al geen rekening houden dat het nog volle langer door is. Maar dan weten we dus, hoe 2 weken, dan weten we wat uiteindelijk deze gunning krijgt. Maar er zijn 4 opties eigenlijk. Of Ballast Nedam bloot het, of Ballast Nedam die wordt disqualificeerd, liek als Dijkstra Draaisma wol.
Of er moet een betere motivering komen, of de hele zaak moet op een ei. Dat zijn eigenlijk de opties die er binnen. Dus Tialf die houdt zijn adem in, want uitstel betekent dat Tialf volle letter klaar is. En dat willen ze net. Dank u wel, Andries Bakker.